Dit is Boudewijn en hij tekent zijn lievelingsknuffel. Hij is heel groot. Wat teken je nu? De poten. Een dier met 3 poten. Een hele dikke slang misschien? Hij heeft 6 staart. Oh, daar kan hij vast heel goed mee schilderen. Hij heeft kleine oogjes. En zijn klauwen. Oh, mooi. En hij is grijs. Hij heeft ook hele grote oren. Ik zie het. Hij is af. Mooi hoor. Weten jullie al welk dier het is? Het is een olifant. Stel hem maar voor, Boudewijn. Dit is Max. Want dat vind ik een mooie naam. Nou, ik ook hoor. En wat is hij groot? Ik was met mama in de winkel. En toen zag ik Max. En toen wou ik hem. Maar toen zei mama, je moet heel lang wachten tot je verjaardag. Oh, wat vond je daarvan? Niet leuk. En Max? Max vond het ook niet leuk. Omdat hij heel graag bij me wilde zijn. Ja, hij heeft groot gelijk. Lekker. Ik vind de oren heel mooi. Hé, hey, waar ben je nou? Oh, daar ben je. Wat zoek je? Mijn verkleedspullen. Oké. Olifant is heel geduldig. Hij moet lang wachten. Ik zie het. Ik heb er een gevonden. Wat is het? Een letterbak. Welke letter staat er? De B, mijn eerste letter. Boudewijn. Wat zoek je nog meer? Mijn mus. Wauw. Ridder Boudewijn de Eerste. Nu ga ik de kleren voor olifant zoeken. Wat wordt olifant? Een cowboy. Wow, vet! Top! Met 1 hand kan hij een auto optillen. Auto? En hij kan ook met 1 hand een hele huis optillen. Dat lukt niet zo goed. Hij heeft veel dikke pillen voor de ploeg. Oeps. Nou, mooi stel zijn jullie. Van Max moet ik altijd opluimen. Oh, lijken je ouders wel. Dan zegt olifant dat het goed zo. Wat ligt daar? Een zwaard en een schild. Oh, vet. Ik ga vechten. Oh, tegen wie? Tegen de slechterikken. Oh. Ze hebben geld gestolen. Hoeveel geld? 100. Hoeveel wat? Ons geld. Dat is een hoop. Kijk uit! Achter je! Kijk daar! Olifant vindt dat ik het heel goed doe. Nou, ik ook. Daar, bij het bed. Zijn de slechterikken al verslagen? Ja. Mooi. Olifant heeft gewond. Oh nee, ook dat nog? Olifant heeft heel veel pijn. Ik zie het. Wat ga je nu doen? De slurfpompen. Ah, ook heel belangrijk. Het gaat alweer ietsjes beter met olifant. Ah, dat is een enorme opluchting. Pleister erop. Komt allemaal goed, olifant. Olifant ligt altijd op het voeteneind. Als ik bang ben, is olifant er voor mij. Wat doet olifant dan? Me troosten. En hoe doet olifant dat? Zo. Oh. Zo. En dan komt hij lekker bij je liggen. En wat zeg je dan tegen Max? Slaap lekker. Wel te rusten, Boudewijn en Max. Slaap lekker.